Goedemiddag allemaal. Goedemiddag allegere. Hoe twee mensen na 27,5 jaar van samen zijn, van samen wonen. Ouders van 2 prachtige kinderen, Amarens en Sil. En ook zijn jullie, lief bruidspaar, vandaag in deze gemeente Braasterhem, die elkaar het jawoord hier mogen geven. Maar beste mensen, voor ik begin wil ik u graag eerst mij aan u voorstellen. Ik ben Leentje Kalsbeek en ik kom uit werk hier en ik ben al 21 jaar buitengewoon ambtenaar van de Barkenstaan van de gemeente Braasterhem. Het is het mijn laatste huwelijk wat ik sluit mij, mijn 450ste huwelijk. Deze jongen wie piloot en ze kwam oorspronkelijk uit Friesland en ze werden nu in Nijmegen en deze jongen kreeg acute leukemie. En toen heb ik ze getrouwd op het gemeentekantoor hier in Grauw. En toen we afscheid van elkaar namen, toen vregen mij van, als alle gemelkuren goed aanslaan en ik ben weer beter, wil je dan dus nou eens trouwen in het kerkje van Terrennen. En toen hebben wij op 6 augustus 2013 de hele plechtigheid nog eens een keer oordien. Maar we hebben met elkaar het leven vierd. Het leven met elkaar vieren. En de leefde. Ik ben heel bang als ik nog terug in zoek dat ik wat op een automatische pilootwerking in. En het is toch elke keer weer een uitdaging om er wat persoonlijkste van te maken. En ik vind het altijd een hele uitdaging om er iets in te zetten wat ik nog nooit uitgebruikt heb. En dat is voor mij de uitdaging. En die uitdaging wordt steeds minder, merk ik om mijzelf. 449 keer houden we hoen. Eindigt het alle keren maar een jaar wordt? Het eindigt altijd maar een jaar wordt. En beloof je hem trouw te blijven. Hem te beschermen, hem te waarderen en te respecteren. En ontjesto Elina leef te hebben en te verdedigen. Alle dagen dat je me bij Noorwijzen zullen. Rinke Tieme Jeninga, wat is daarop die antwoord? Geo nou haast het net missen? Oh, vast wel. Maar er is wel weer wat oors dat God weer vullen geeft. En ik denk dat het, dat zal wel wat mij vallen. Maar ik wil griezelig zin om straks weer, als het de maaltijd wordt, met mijn handen in de groen te werken en net denken te hoeven van, oh, ik moet de wand nog hebben, want ik heb morgen een huwelijk. En dan hindert het niet dat ik eens een rauw randje om mijn nagel heb. Nou, als het goed is, dan stuitert hij graag zo'n 14 mannen binnen daar. En dan gaan we hier mannelijk zitten te vingerhaken. Of net, ben ik volgens mij toch even lekker helemaal niks. Even lekker gezellig praten. En we nemen samen dit keer schenken en een bakje thee. En dan wat, een koekje of wat dan ook. Aan komt er een famke, kreeg een mailtje van de mem. U zieke neemt wel even wat lekkers mooi voor bij de thee. Of zulke dingen, dat maakt je dan dus ik al je mooi. En dan beginnen wij te vingerhaken voor Serious Request. Dit is zo'n briefje. En hier staan hier staat dan sponsorbedrag 1 kilometer en dan hier 1 euro. En hier staat sponsorbedrag voor 2 kilometer en dan bieden ze 2 euro. Dit is 100 kilometer en dit is 500 meter. En dit er. En die helemaal, dus het is heel mooi. Mag ik daar zitten? Deze. Hoeveel meter hebben jullie gehaakt dan? Nou, dat geen idee. Dat willen we geheim houden. Nee. Ik zei toch, ik heb geen idee. We moeten het geheim houden. Nou, zij is hier degene die het minst vingerhaakt. Nee, het is ook wel een beetje. En bedankt. Maar ze heeft daar zelfs zo'n bol. Dus ik ben klaar met mijn verhaaltje. Lisanne, we gaan over naar jou. Ik heb niks te vertellen. En
Bo, wat heb je vertellen? Ja, vertel maar. Je wou Ja. zo graag iets vertellen. Nou, wat moet ik vertellen? Ja, Bo, dan moet ik graag even vertellen op iets verliefd is. Op Justin Bieber. Op Lammert. Ja, dat mag je niet vertellen. Ze is verliefd op Lammert. Ja, inderdaad. Maar Bo, is Joey dan ook verliefd op iemand? Ja! Nee, op een meisje van de camping. Ja! Bo is verliefd op Justin Bieber.